Hi, ik ben Thomas Singh, beursbox.nl. Ik ga samen met Jack Hoogland hebben over onder meer hier de importtarieven die op dit moment natuurlijk wereldnieuws zijn. We zitten nu in de derde beursdag nadat het bekend is geworden. De derde beursdag zwaar omlaag. Hongkong meer dan 10%. Op dit moment de AX meer dan 6% lager. Dus ja, dat zijn nogal wat percentages die we dan verliezen. En er zijn zat beleggers die vol in aandelen zitten en dus nu gewoon zien dat hun aandelenkapitaal gigantisch omlaag gaat. Maar het zijn niet alleen beleggers die nu in paniek raken. Er zijn natuurlijk ook anderen die zeggen van ja, maar wat is hier gaande? Als we kijken naar een Japan, die wil heel graag gaan praten met de VS, want Japan ziet zijn auto-industrie nu echt in de problemen komen. 25% importheffing op auto's. Dat is een zware klap voor Japan. Maar we zien ook een Iran die nu de militairen in opperste paraatheid heeft gebracht. Want die hebben niet alleen te maken met importtarieven, maar ook met eisen rondom kernenergie en kernwapens. Dan hebben we Italië die zegt we willen praten. We hebben Frankrijk die zegt wij gaan eigenlijk oproepen om niet meer te investeren in Amerika. En binnenkort dus tegen tarieven. En zo zit iedereen er anders in. En dat is eigenlijk wat mij betreft heel jammer. Want eigenlijk zou er als één man moeten opstaan tegen de Verenigde Staten. Maar goed, dat is mijn idee. Jack, hoe zit jij erin? Nou, ten eerste, ik zit erin als belegger. Dus ik probeer eh, niet te veel een mening te vormen, maar ik probeer gewoon als belegger te interpreteren waar het heen gaat. Ehm, ik weet niet of dat, ik weet niet of dat de juiste weg is, maar ik probeer nuchter te blijven en niet daar te veel op in te gaan. Maar als we het hebben over het beurssentiment. Het eerste is wat heel grappig is, of ja, het is eigenlijk niet grappig, maar wat frappant is dat die tarieven die Trump heeft gepresenteerd, die zijn gewoon volgens het American Economic Institute, ik weet niet precies meer, maar die zijn dus gebaseerd op foute berekeningen. Die zijn veel te hoog, omdat die zeggen ten eerste, die formule toepassen, dat slaat al nergens op. Maar als je die formule dan toepast, dan hebben ze het ook nog eens een keer fout gedaan. Waardoor die tarieven veel te hoog zijn. Dus de grote verrassing zit daarin. Want iedereen wist dat er handelstarieven zouden komen. Op allerlei andere landen. Maar niemand had verwacht dat ze zo hoog zouden zijn. En nu blijken ze ook nog eens een keer op een foute manier te zijn berekend. Dus, en bovenop, wat ik ook zie, bovenop de landen, politici, media, zie ik nu ook dat verschillende grote meneren op Wall Street, dat die ook in het geweer komen. En het meest interessante daaraan is dat mensen zijn waarvan ik vrijwel zeker weet dat ze op Trump hebben gestemd. En Ja. waarschijnlijk ook nog aan gedoneerd hebben aan Trump. Ik zag Bill Ackman, de hedgefondsbeheerder, die heeft in verschillende interviews aangegeven dat CEO's het vertrouwen in Trump verliezen. Ik zag Druckenmiller, die zei, die handelstarieven, gezien de penibele situatie waarin de VS verkeert, zijn handelstarieven een vorm van, uh, het minste van twee kwaden, om het zo maar een noodzakelijk iets om belasting of inkomsten binnen te halen. Maar zei die mogen nooit meer dan 10% zijn. Dus je ziet dat Wall Street ook in het geweer komt. En wat ook een groot verschil is tussen de VS en Europa, is dat als die beurs zo fors daalt, eh, dat heeft veel grotere invloed op de economie dan wanneer de AEX fors daalt of de DAX. Want Amerikanen zijn veel meer verstrengeld met de beurs. Die zitten Ja, allemaal. vanwege hun pensioen, hè? De Ja, want pensioendelen en zo, ja.
Maar even, wat denk ik het belangrijkste is, waar eigenlijk echt iedereen over valt, is die verkeerde berekening. En ja, die is funest. Een van de dingen waar het verkeerd gaat, is dat diensten zoals een Amazon en Apple diensten, die worden niet meegeteld in feite die berekening. Dus we hebben veel meer omzet met Amerika, dat we daar vanuit Amerika halen dan ze aangeven. Daarnaast de McDonald's-eilanden. Die zijn ook Ja, voorzien van een importtarief. En daar lopen ze wel allemaal in pak, want er zitten namelijk alleen maar pinguïns. Maar ja, ondanks dat, ik denk dat ze te weinig sorry hebben gezegd, want ook die is een importtarief opgelegd. En daaruit blijkt wel hoe ongelooflijk amateuristisch dit is opgezet. En ik denk dat daar heel ja. veel mensen over gevallen zijn, dat ongelooflijke amateurisme wat het Witte Huis eigenlijk uitstraalt. Ja, dan zeggen ze dan kunnen landen, zouden dat kunnen gebruiken om via dat eiland te exporteren naar de VS. Maar ja, je kan gewoon je douaneopdracht geven van alles wat er vanuit dat eiland binnenkomt, is geen export. Dus ik bedoel, het slaat helemaal nergens op. Maar, maar in ieder geval, ja, die diensten, dat is nog een apart ander verhaal, Tom. Er is een berekening en het schijnt dat in die berekening, in die formule, het gaat over een totaal verkeerde prijselasticiteit die op een verkeerde basis is gelegd, waardoor die tarieven plotseling veel hoger uitvallen dan ze zouden moeten zijn. Dat, dat, dat is eigenlijk wat er naar voren is gekomen. Maar ja, hoe dat dan verder gaat, of dat dan gecorrigeerd wordt, Trump zal ongetwijfeld niet zijn ongelijk toegeven. En mijn vermoeden is, die tarieven gaan 9 april in. En wat ik las is die Bill Ackman, die heeft, en dat was eigenlijk wel een goeie, die heeft aangedrongen van neem nou een pauze van 90 dagen. En ja, mijn gut feel is dat is natuurlijk gissen, maar is dat Trump dan morgenavond hand over zijn hart strijkt omdat ik zo'n goede man ben, geef ik iedereen nog een beetje meer tijd, zoiets. Ik, Eh, ik denk dat dat zijn enige mogelijkheid is om nog met een beetje dignity te kunnen zeggen van oké, ik ga niet toegeven dat ik vreselijk fout zat. Maar goed, inderdaad vanuit de goedheid van Maart. Dus die heeft hij niet, maar goed. Ga ik niet. Niet. Maar dan zal ik over Maart strijken en 3 maanden uitstel. Maar Zoiets. En dat het is is dan waar. allemaal omdat, ja, je weet dat dat zo gaat. Hij zegt dan, ja, omdat ik zo'n goede man ben en ik ben redelijk en dit en dat, eh, zal ik, eh, zal ik zoiets doen. Ik vermoed dat er zoiets gaat komen. Want als vandaag ook die beurs zo omlaag knalt, dan, ja, je ziet, de druk neemt alleen maar meer toe. Je ziet die druk meer toenemen, steeds meer. Dus er gaat op een bepaald moment, eh, moet er iets gebeuren. En dat maakt het ook, kijk, dat maakt het ook voor beleggers zo moeilijk. Het maakt het moeilijk en makkelijk tegelijk, denk ik. Ten eerste, je kon het onmogelijk zien aankomen, want ja, wie kan nou aanzien komen dat handelstarieven worden bekendgemaakt die veel te hoog zijn op basis van een foute berekening. En dan daarna moet je besluiten, oké, ga ik verkopen of ga ik op dalende koers inspelen? Maar het punt is, en dat hebben we eigenlijk ook met COVID gezien, er is één opmerking van Trump de andere kant op is er nodig en het gaat meteen, knalt het weer omhoog. Of één opmerking van Powell van oké, wij gaan stimuleren en het knalt ook omhoog. Dus je kan, eigenlijk is in mijn gevoel is dat je niet veel andere keuze hebt dan gewoon te blijven zitten. Mee eens. Ja, ik denk dat dat ook het punt is. Nu nog uitstappen zou gekke werk zijn. Het Ja, feit, als je nu klem zit, dan moet je je afvragen, als belegger, ben je dan als belegger wel goed bezig? Omdat je jezelf klem hebt laten zitten. Beleggen is een ja, werkwoord. ja. En je moet nooit klem komen te zitten. Dus Nee. neem dan minstens als les hey, ik heb iets verkeerd gedaan wat ik ben klem komen te zitten. Ik bedoel, dat is dan dure les misschien, maar dat moet echt wel de les zijn die hier dan uit geleerd is, wat mij betreft. En met klem zitten bedoel je ofwel op margin of met schuld hebben belegd, dus met meer hebben belegd
dan je saldo is, ofwel dat je belegt met geld dat je nu nodig hebt, dat je direct nodig hebt. Ja, als je nu echt wakker ligt van het feit dat je zoveel verlies hebt, ook dat is al, misschien heb je het nog niet direct nodig, maar als je er echt wakker van ligt, van oh, erg en alles, ja, dan heb je het niet goed gedaan. Je moet dan zeker durven beleggen. Er zijn heel veel mogelijkheden voor. Ik heb daar zelf al verschillende keren over gezegd, mijn 4 pijlers. En daar ga ik het nu niet over hebben, maar er zijn meerdere mogelijkheden voor. Maar zorg ervoor dat je altijd kan blijven slapen. Laten we het zo Ja, noemen. Dan gaan we niet gradaties van hoe erg klem je komt te zitten. Als je er niet van kan slapen, doe je het verkeerd. Hey, ja, dan is het nu zo. We hebben dan die importtarieven. Of ze nou goed of fout zijn, even buiten kijf. Amerika moet iets. Want hoe dan ook, hè, Trump heeft in één ding gelijk. Oef, ja, ik zeg het. Ehm, maar hij heeft in één ding gelijk. Het ging niet goed met de Verenigde Staten. We weten allemaal, het fiat-geldsysteem loopt een keer fout. Ook ja, weten we dat als je systematisch schulden op laat lopen, tekorten op je begroting hebt, dat gaat een keer klem lopen. En het leek erop dat dat er wel aan zat te komen. En dan is de vraag, wanneer gaat dat gebeuren? En hoe kan je daar dan iets aan doen? Daar heb jij iets over gelezen, wat is uitgegeven in november volgens mij al. ja, ik heb En dat ja, hier, daar toevallig moeten heb we ik het het heen. hier. Ja, Dat is een document dat is geschreven door de man die nu Stephen Mirren heet. Die man die is in het laatste jaar van Trumps vorige presidentschap is hij al een economisch adviseur geweest. Ik dacht voor het ministerie van Financiën toen. Die heeft net na Trumps verkiezing heeft hij dit document geschreven en die is in januari volgens mij, of vorige maand is hij benoemd tot de voorzitter van de Council of Economic Advisors of Economic Affairs. Dus dat is een van Trumps belangrijkste adviseurs. En die geeft aan dat gewoon de situatie is waarin de VS zich in zit, die is op termijn onhoudbaar. Uh, en daar komt, dat heeft te maken met het feit dat de dollar de wereldmunt is. Dus ieder land, ook als landen met elkaar, dus niet-Amerikaanse landen met elkaar handel drijven, wordt afgerekend in dollars. Daardoor ontstaat een niet-elastische vraag naar dollars. En dat zorgt voor een overwaardering van de dollar. Het is allemaal even kort gezegd, hè, allemaal. Waardoor export duurder wordt, moeilijker wordt om te exporteren voor Amerikaanse bedrijven en import goedkoop wordt voor Amerikaanse burgers. En dat zorgt ervoor dat de maakindustrie, de industriële sector, wordt uitgehold. En doe daar dan ook nog Chinese, hoe zal ik het zeggen, Chinese manipulatie bij, die al 25 jaar of langer plaatsvindt. En je hebt een ideaal recept voor een naderend treinongeluk. ja, die dollar, er was natuurlijk al in de jaren 80 is een enorme devaluatie geweest van de dollar. Dat is natuurlijk altijd al, hè, met het fiat-systeem weten we dat die dollar moet verzwakken. Nou Ja, is Amerika een tijdje heel trots geweest, hè, alle oorlogen, dat is dan ook weer zoiets. Maar dan eigenlijk ook die dollar zelf ook te hoog houden. Hè? Of het nou een misplaatste trots was of niet, maar het komt natuurlijk ook wel een beetje door de Verenigde Staten dat ze het beleid van die minder waard wordende dollar ook zelf een beetje los hebben gelaten, ja, dan krijg je dus een dubbel op. Ja, dan is er nu dus een oplossing voor nodig. En ja, wat nou, geeft hij dan ja, als oplossing? er moet iets gebeuren. Dat is eigenlijk het. En daar zit nog iets aan vast, Tom. En dat is wat economen ook totaal niet inzien. Het is dat er een directe link is tussen dit probleem en defensie. Want als gevolg van dat hele uithollen van de Amerikaanse industrie heeft de VS wel in mindere mate, maar eenzelfde probleem als Europa heeft. En dat is dat je hebt een sterke industrie nodig om ook een sterke defensie te hebben.
als jij je aluminium en staal, als je dat grotendeels moet importeren, dan heb je, weet je, dan heb je geen basis voor een sterke defensie. En als je dat dan moet importeren uit het land wat jij als jouw vijand ziet, eigenlijk, jouw potentieel grootste vijand, China, ja, dan heb je helemaal een probleem. Dus, Ja, en, ehm, en er zit dan nog iets aan, en dat is dat het feit dat de dollar is Amerika's, is de wereldmunt. Dat heeft als nadeel dus dat die dollar eigenlijk systematisch in waarde stijgt. Uh, maar het heeft als voordeel dat je, dat vond ik dan wel grappig in het document ook, het geeft als voordeel dat je dus landen uit SWIFT kan gooien, uit het SWIFT-systeem, een dollar te goede kan bevriezen, toegang tot Amerikaanse banken kan weigeren. En dat werd eigenlijk in dat document vergeleken met vroeger, uh, in de vorige wereldmachten, dat die een sterke marine hadden en dat die dus vaarroutes blokkeerden om uh, potentiële vijanden of landen te straffen, zeg maar. ja. Ja, dat En werkte dit is dan een natuurlijk. goedkope manier om Ja, dat te kunnen doen. Maar dat weegt niet op tegen het nadeel dat nu ontstaat omdat het handelstekort en die staatsschuld te groot worden. Uh, en, um, en daar komt ook nog bij um, ja, de reden dat ik dat vertel is dat ze willen niet ze willen wel die dollar als wereldmunt vasthouden, maar ze willen eigenlijk de invloed minder groot maken. Dus ze willen het systeem veranderen, maar wel de dollar als wereldmunt behouden. ja. En Die zeeroutes, want dat is wel aardig. Dat is een doctrine vanuit Europa, want Europa is ja, altijd afhankelijk geweest van zijn zeeroutes. En met name het Verenigd Koninkrijk, die had natuurlijk een enorme marine en kon dat ja, dus ook doen. De reden dat Rusland zo groot is dat die geen last hadden van die zeeroutes, want die konden niet geblokkeerd worden. Daarom kon ja, Rusland uitdijen en uitdijen en uitdijen, want die had ja. daar geen last van, terwijl Engeland en Groot-Brittannië, die kon dus wel anderen klein houden, relatief gezien. Hey, en ja, dan die dollar. Ja, wat mij betreft, hè, Amerika wil dus die dollar wel als een wereldmunt houden. Die willen wel de voordelen, maar niet de nadelen van een wereldmunt. En dat is hun goed recht dat ze dat willen. Maar de rest van de wereld zal nu, naar mijn idee, duidelijk zien dat die wereldmunt en dus de dollar met een onvriendelijk Verenigde Staten erachter, dat die wereldmunt dus helemaal niet meer zo interessant is tegenwoordig voor ons. Dus daar gaat naar mijn idee ook wel een enorme strijd over ontstaan. Want er is nu niemand meer die Amerika zo vriendelijk vindt dat wij die wereldmunt nog willen hebben. En als ik in een positie zou zitten waar ik zou mogen zeggen, wat willen wij? Dan zou ik zeggen van dumpen die hap. Dat is voor ons geen wereldmunt meer. Die tegoeden daarin houden we niet meer aan, want we willen niet meer afhankelijk zijn van zo'n onbetrouwbare partner als dat de Verenigde Staten nu is. Ja, daar gaan we natuurlijk. Kijk, dan kom je bij de vraag in hoeverre. Wat ik in mijn nieuwsbrief altijd heb geschreven over goud, is dat het vertrouwen in de dollar daalt. En landen die eigenlijk veel dollars in hun valutareserve hebben, die ze misschien niet direct nodig hebben, die staken dat hiervoor, misschien in Amerikaanse staatsobligaties en kiezen nu steeds meer voor goud. En dat is deels door dalend vertrouwen in de dollar, vooral door niet-westerse landen. Uh, en deels ook omdat er geen alternatief is. Dus dan krijg je een situatie waarin de dollar niet wordt vertrouwd, maar andere munten ook niet. Dat is natuurlijk Nee. fantastisch voor goud. Maar ja, dus de vraag is of dat ook gaat gebeuren, laten we het zo zeggen. En dat is natuurlijk gewoon afwachten. Of landen zullen zeggen, ja, de dollar accepteren we niet meer als wereldmunt. Ik, Uh, eh, ik moet je zeggen, op dit moment lijkt het erop dat ze dat nog steeds wel blijven hanteren, die nou wereldmunt. ja, Want Amerika heeft nog genoeg macht om dat te doen. Maar naar de toekomst toe
dan denk ik dat er wel eens kan veranderen. Want de Verenigde Staten wil weer een maakindustrie gaan creëren. En dat kunnen ze alleen maar door importheffingen te blijven heffen op die producten die nu elders gemaakt worden. Want laat het duidelijk zijn, globalisatie heeft als nadeel dat er enorm grote bedrijven ontstaan met enorme macht. Aan de Ja, andere kant, globalisatie heeft het voordeel dat je zo goedkoop mogelijk kan produceren. Want je kan kiezen, ga ik zitten waar de grondstoffen zijn? Ga ik zitten waar energie goedkoop is? Of ga ik zitten waar arbeid goedkoop is? Dat zijn de drie ja, grootste invloedingen. Er zijn er meer, maar goed, dat zijn de drie grootste die bepalen waar kan ik het beste dan gaan zitten. Als Amerika zegt van nee, wij gaan eigenlijk alles zelf doen, hè, wat je al zei, van zelf aluminium maken voor onze defensie, zelf alle software kunnen maken, alle chips, dan is dat duurder dan de rest van de wereld het zou kunnen hebben. En het punt is, in Australië deden ze dat ook. Tot in de jaren 70 had Australië een eigen maakindustrie. Onder andere televisies maakten ze in Australië. Nu denk je, waarom zouden ze het doen? Maar toen deden ze dat nog. ja, Televisie kostte 500 Australische dollar, een Japanse televisie 170. Behalve 320% tarief vanuit Japan. En dan was die Japanse televisie was duurder dan de Australische. Ja, en zo konden ze dus dat handhaven. Maar het was natuurlijk niet efficiënt. Australië nee. Maar bleek een ja, achterlijk land. maar daar zit in dit voorbeeld, daar zit wel daar zit wel een groot verschil met de huidige situatie in mijn ogen. En dat verschil is dat Australië en Japan waren allebei gewoon markteconomieën, allebei democratische landen, waren in principe bondgenoten van elkaar. Dus dat was puur economisch belang dat Australië dat deed. En dat was een grote fout. Maar met China heb je gewoon te maken met een land dat andere normen hanteert. Dat is, dus uh, je importeert niet uit China goedkoper, puur omdat China op een puur economische manier goedkoper produceert. En, en dat is in mijn ogen een groot verschil. En daarnaast, als één land een te groot deel van productie van belangrijke materialen, belangrijke dingen als aluminium, staal, maar ook, ze hebben ook 50% van de kopersmelten, ze produceren alle zonnepanelen. Nu is het weer met elektrische auto's. Als het allemaal gebeurt op een onnatuurlijke manier, dus op een niet marktgebaseerd, ja, dan moet je daar iets tegen doen. Ja, nee, mee eens. En daar zouden we dus naar China toe die hogere importtarieven op kunnen doen. Maar Ja. dat blijft nog wel raar dat je dan naar Europa dat ook doet. En Nou, naar andere landen. Tom, vind ik wel, daar vind ik wel iets van. Ehm, Kijk, eh, en dat wordt ook in het document goed beschreven. Je moet, ehm, 60% van alle halffabrikaten die in de VS worden geïmporteerd, was maar een voorbeeld, komen direct uit China. En als je alles wat ook indirect uit China komt naar de VS, dan gaat het boven de 90%. Dus als jij tarieven aan China oplegt, als de VS zijn of Europa zijn, zouden er eigenlijk ook die zouden er ook meer moeten over nadenken. Maar als je tarieven aan China oplegt, dan gaan die Chinese bedrijven, die kijken gewoon, oké, heb ik pricing power? Kan ik gewoon aan de huidige prijzen doorgaan, door gewoon blijven verkopen en lijkt mijn omzet daar niet onder, dan blijven ze gewoon rechtstreeks naar de VS exporteren. Maar als ze denken van, oh shit, nu moet ik mijn prijzen gaan verlagen, dan gaan ze kijken of ze bijvoorbeeld iets voor, weet ik veel, 90% kunnen afbouwen. En dan sturen ze het naar Vietnam. En dan laten ze daar de laatste paar onderdeeltjes in Vietnam of in Canada of Mexico. En dan sturen ze het door naar de VS. En dan is het, officieel is het dan geïmporteerd uit Vietnam of Canada of de VS. Dus, Ja. en als je dat ook wilt tackelen, dan moet je andere strategieën hanteren. En weet je, ik zeg niet dat de VS het nu goed doet, want dat doen ze absoluut niet. Het is echt, ze banjeren als een olifant door die porseleinkast heen. Maar als jij bijvoorbeeld Europa
wil bewegen om hetzelfde te doen. Ehm, en nou ja, we hebben al de ervaring met defensie. Daar hebben we een stuk of 10 presidenten hebben al gevraagd van Europa, investeer nou in je defensie. En iedere keer zeggen ze ja, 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 we gaan erover praten. En iedere keer gebeurde er niks. Terwijl ze dat echt, die 2% echt zelf hadden afgesproken. Er had niemand de pistool op Europa zijn hoofd gezet. Dus ze hadden het echt zelf afgesproken. En die komen die afspraken niet na. En dat Europa afspraken niet nakomt, kijk naar de begrotingstekorten in Europa. Dus die hebben ze onderling afgesproken dat het niet boven de 3% mag komen. De Franse begrotingstekort is volgens mij de afgelopen 20 jaar maar 3 keer onder de 3% geweest of zo, zoiets. Dus als je ziet dat iedere keer Europa netjes wordt gevraagd om aan zelfgemaakte afspraken te voldoen, en ze doen dit, ja, dan krijg je dat er op een gegeven moment, dan moet je wel een soort shocktherapie toepassen. En dat hebben ze met Ja, die NAVO nou, gedaan. ja, ik kan me daar wel iets bij indenken, hè, maar die En, 2% die was dan in 2025 moest die realiteit zijn. Daar zou naartoe gegaan. En zonder de oorlog in Oekraïne was het inderdaad zo, dan was het nooit naar die 2% gegaan, hè, laat duidelijk zijn. Hè. Dus in die zin, het zag er niet naar uit dat we daar naartoe zouden gaan. Maar ja, er was ook geen reden om dat te doen, hè, vanuit Europa gezien, was zonde van het geld, want er is toch geen ja, oorlog. Nu ja, weten we dat het anders is. En nu kunnen we zeggen, ja, dat was niet zo slim van Europa om de legers eigenlijk af te bouwen. Aan de andere kant, de Verenigde Staten wilden dat met name ook omdat we natuurlijk Amerikaanse wapens gingen kopen. Daar zijn we nu ook vanaf. Hè. Nu weten we van ja. nou, als we wapens gaan ontwikkelen, moeten we zelf doen. Dat is natuurlijk ook weer Dat voor is de Verenigde inderdaad Staten. verstandig. Ja, Ja, voor de Verenigde Staten ook weer een reden om ons niet meer als de absolute bondgenoten te zien. Want ja, we worden te zelfstandig. Dus dan gaat die relatie daar ook wringen. En zo zie je dat het een en ander toch wel gaande is. In de eerste Trump-presidentschap heeft inderdaad China besloten om heel snel alles via Mexico en Vietnam te gaan doen. Want die hadden dus geen importheffingen. Slimme zet van de Chinezen. Moet ik wel zeggen. Ik bedoel, laat duidelijk zijn. Je ja, zoekt natuurlijk naar de weg die je dan wel kan volgen. Nu is het dan zo dat er wordt gezegd, voor iedereen geldt het. Ja, daarmee heb je China klem, maar daarmee heb je die andere landen ook klem. Dus in die zin heb je dan wel de relatie met heel veel landen naar de knoppen geholpen. Ik denk niet dat het nog goed komt met die relaties. ja, Dat Amerika niet meer gewoon gaan zien als bondgenoot. Zelfs al zou er een nieuwe president komen over 4 jaar. En een hele vriendelijke president, maar deze relatie gaat niet meer zijn zoals die was. En ja, daarmee heb je het kind met badwater weggegooid, denk ik dan. Hey, zijn er ja. nog meer zaken? Want we zijn al een hele tijd onderweg. Oké, nee, maar ik wilde daar inderdaad op terugkomen over Ja, die shocktherapie met NAVO, waar ik eigenlijk naartoe wilde, is dat je ook als je dan nu Europa er wil toe bewegen, om dus soortgelijke strategie ten opzichte van China te hanteren. Ja, weet je, dat is mijn gedachte, mijn eigen gedachte. Als je Europa dan gaat vragen eh, om dat te doen, ja, dan gaan ze vergaderen en dan komt er in 2029 een besluit en in 2033 gaan ze het een keer invoeren. Dus weet je, ik probeer dat dan altijd te bekijken vanuit het oogpunt van de VS. ehm, Vanuit het oogpunt van de andere partij. En ja, als ik dat document bekijk, dat is geen document met meningen, maar een document dat beschrijft hoe je dus daar naartoe kunt gaan, naar die andere situatie, naar een hervorming van dat systeem, zonder al te veel heisa of zonder al te veel gedoe te veroorzaken. Ehm, eh, het komt er eigenlijk op neer dat ze willen een systeem met handelspartners, met bondgenoten, en dat het aan de ene kant alle bondgenoten en aan de andere kant China. En op die manier China ertoe bewegen om gewoon een normale, eerlijke markteconomie te worden. Wat al moeilijk genoeg zal zijn. Dat is eigenlijk wat in het document wordt beschreven. En alleen wat het document dan ook beschrijft, is de manier om dus om dat te bereiken zonder al te veel volatiliteit en heisa en gedoe is om eigenlijk
in verschillende stappen te doen. En vooraf, zoals de centrale banken ook forward guidance doen, ook in dit geval forward guidance toepassen van oké, dit zijn onze problemen, dit is waar we het over willen hebben met jullie. En als het probleem blijft, dan gaan we vanaf dan gaan we het tarief met zoveel verhogen en 3 maanden later weer met zoveel. Weet je? Dus dat het eigenlijk in stappen gaat, dat iedereen gewoon tijd heeft. Ja, dat is nu niet gebeurd. Nee, Trump had iets meer haast waarschijnlijk. Aan de andere kant, jij geeft goed aan van ja, ga in die ander zijn schoenen staan. Als ik dat doe naar China toe, hè, we dan toch bezig zijn. China heeft natuurlijk ook zelf een gigantisch probleem. Een dalende Ja, bevolking. Dat is echt een oude bevolking. Gemiddeld ja, zijn ze meer dan 50 jaar oud. Dus absoluut. ook China zit echt wel met een enorm probleem naar de toekomst toe. Van hoe houden we eigenlijk de samenleving intact? En hoe kunnen we dus die macht die we hebben, hoe kunnen we die nu consolideren? Want het gaat heel snel anders. Hè? Mogelijk dat over 10 jaar dat we gewoon zien dat India China volledig voorbij is. Ja, En ja, dat zijn ook dingen waar China mee zit. Hè? Dus het kan ook wel zijn dat China nu ja, zichzelf probeert te verrijken om dan straks veel langer te kunnen rekken, dat ze echt het probleem hebben. Zoals Rusland nu op zijn goudvoorraad eigenlijk, ja, heeft geteerd om die oorlog te kunnen financieren, want de Russische economie is ook weg. Dus in die zin, Amerika ziet nu China als de grote vijand. China zit zichzelf voor een uitdaging, want overleven wij dit wel als wereldmacht? Hè? Want ze zijn ja, nu de nummer 2, maar dus ja, ik voorzie wel dat dit de stijging tot op kookpunt kan doen, de temperatuur tot op kookpunt kan laten stijgen. absoluut. En daar ben Ja, ik wel een beetje bang voor, moet ik eerlijk zeggen. ben ik helemaal met je eens. Dus China zit. eh, ik vind het altijd grappig dat China, zal het zeggen dat China een echte lange termijnvisie heeft. En de allergrootste fout die ze hebben gemaakt, hebben ze in 1980 al gemaakt. Toen hebben ze iemand naar Moskou, iemand die in Moskou had gestudeerd, toen China nog net eigenlijk nog van het Mao-tijdperk aan het herstellen was. Die had een voorspelling gedaan dat als ze niks zouden doen, dan zou de bevolking uh, uitgroeien tot weet ik veel hoeveel, veel te hoog in ieder geval. En toen hebben ze die één-kind-politiek ingevoerd. En die hebben ze 36 jaar vastgehouden. En door die één-kind-politiek zitten ze nu met dat demografische probleem. Ja, ja, en daar En komen ze ja, niet dan denk ik zomaar vanaf. van, ja, wat voor lange termijnvisie dan? Als je kijkt naar die onroerend goedmarkt in China, dan denk je ook van, ja, wat voor lange termijnvisie hebben ze dan daar? Dus die lange termijnvisie van de Chinezen, die vind ik wel meevallen, moet ik eerlijk zeggen. Ja, ja, nou, die is in ieder geval tegengevallen, laten we het dan zo Ja, noemen. ja, Als ze hem hadden, dan hebben ze hem niet goed uitgevoerd. Maar ja. hey, ik wil jou hartelijk danken voor het gesprek. Oké, Ik weet wanneer we weer een gesprek doen, maar wel snel hoop ik. Want ik denk dat het wel heel interessant is om regelmatig met je ja, te spreken hierover. Want ik denk dat het leuke inzichten zijn. Hartelijk dank en tot ja, binnenkort. oké, Tom. Hoi. Jo, houdoe.